Zij wordt in Holm, toch een groep jongeren, voor het 15e jaar een karbidshit-evenement houden. 3 generaties binnen bij de organisatie belutsen. Nou, dat is kaam. Dat mijn broers vroeger, ik denk 14 jaar geleden, die waren hier om te bed zitten. Die moesten een plak hebben, buiten het dorp. En nou, die ben met een auto en een kratje bier en 4 of 4 bussen ben hier begonnen te bed zitten. En op een gegeven moment wou ik wel een keer mooi. Nou, dat mocht wel. Want op een gegeven moment wat koud, want hier erop hadden we een keer een tent maken van een zeecontainer. Nou ja, voor 10 komt door, een paar meer bussen erbij, een paar meer bussen erbij, mijn vrienden erbij. Nou ja, en zij is groeit, tot wij nou binnen. We hebben 4 wiel in benaderen worden in de voetbalkantine. En ja, sindsdien hebben we eens een keer even om tafel zitten. En tot nota bevalt het hartstikke goed. We winnen ook altijd de jaren hiervoor, we altijd op mijn eigen plak. En sinds we vorig jaar hebben, als we verenigd steeds van kom je met bij ons. En sinds dit jaar komen we hier. Eigenlijk moest het ook gewoon met de grote jongens hier, hè? Ja. Nee, maar we winnen ook altijd met een workgroep. Maar ja, nu ben we weer met z'n allen komen. Ik in Wons werd een omkrieten binnen karbiedknallen te jaren. Jarenlang is het karbiedschitten organiseren door de nu 59-jarige Gerrit Timmerman. Maar Joert is de allerlaatste keer. Dan moet ik weer naar je man, hè? Vertel het met al trouw in. En dan kan ik wel trouw in. Maar als niet een ding met dit wol. Zijn de jonkies die ben ontzitten. Nou, dan zeggen die misschien taak op die wol. Nou, dan doen we het zelf. En dan kunnen wij gewoon heen. En dan dap je weer even in. En ja, dat is, het lijkt dus heel mooi daar. Waarom hoorde je nou op? En dan takelt hier ben ik 60. Dus ik kijk zijn reden, hè? Dan kan dat mooi. Voor een dikke hier geweest. Nou, dan kan dat krijgt even. Tenminste, hij dat maar bedacht.